Goedendag. Het is weer maandag en dat betekent een mooi moment om even te kijken naar het weer voor de rest van de week. Want er komen nogal verschillende weertypes voorbij in ons kleine landje. Laten we de weerkaart er maar eens bij pakken. Allereerst zien we een diepe depressie boven de oceaan. Dat is niet zomaar een depressie, dat is de orkaan Sam, die naar het noorden zal bewegen, voor Nederland niet van belang wordt, maar wel voor zeer onstuimig weer zorgt boven de oceaan. Verder gaat zich een lage drukgebied ontwikkelen en dat gaat al vrij snel gebeuren boven Groot-Brittannië. En daar hebben we dinsdag en woensdag ook mee te maken in Nederland. Ik zal de animatie aanzetten en dan zien we dat lage drukgebied hier op dinsdagmiddag de Noordzee optrekken. Flink wat wind daaromheen, daar krijgen we ook in Nederland wel mee te maken. Geen storm of zo, maar het gaat echt wel stevig waaien. En ook een regenzone die morgen passeert van zuidwest naar noordoost over ons land. En dat lage drukgebied dat bepaalt ook woensdag nog ons weerbeeld. Ik zet de animatie even wat verder. En dan zien we woensdagochtend dat die bewolking en die neerslag nog steeds over Nederland krult. Dus woensdag ook zeker geen droge dag. Maar dan gaat er wat veranderen, want we zien een hoge drukgebied boven de Golf van Biscayen en een hoge drukgebied boven Rusland. En die twee hoge drukgebieden die gaan contact zoeken. En dat betekent dat we een rustiger weerbeeld gaan krijgen. Vrijdag zien we heel duidelijk dat hoge drukgebied en de uitloper daarvan richting Polen, Duitsland, Nederland en Frankrijk gaan. En dat houdt storingen op afstand. Bijvoorbeeld de storing die boven Ierland en Schotland ligt. Verder nog steeds mooi op de kaart te zien, de oude orkaan Sam. Nogmaals, daar hebben we hier in Nederland niet mee te maken. Maar dit hoge drukgebied gaat er wel voor zorgen dat wij vanaf donderdag een stuk rustiger weer krijgen. Gaan we terug naar de dinsdag, naar morgen. Dan hebben we dus die regenzone die van zuidwest naar noordoost gaat overtrekken. Temperaturen tussen de 15 en 18 graden voor de neerslag uit. En ja, dat wisselvallige weer, dat houden we dan toch ook wel op die woensdag vast, als dat systeem nog steeds bij ons in de buurt is. Kan het ook even stevig waaien langs de westkust. Wordt het hooguit 15 graden. Donderdag en vrijdag droge dagen met zonnige perioden. Temperatuur gaat geleidelijk aan omhoog. Maar er is natuurlijk wel een addertje onder het gras. Want met dat rustige weer neemt ook de kans op mist toe. Vanaf vrijdag, zaterdag kan dat echt wel ook een rol gaan spelen in de weersverwachting. Tot slot dan nog even de neerslagkansen. Zien we heel duidelijk op dinsdag en woensdag hoge kansen, grote kansen op neerslag. Maar daarna, het heeft er toch echt alle schijn van dat we een vrij droge periode tegemoet gaan. Nog fijne dag.